De persoon die van K2 weer K3 gaat maken is... Julia. Na maanden strijden om die ene plek was het gisteravond eindelijk zover. Julia won de talentenjacht K2 zoekt K3 en maakt daarmee de groep weer compleet. Daar heeft de winnares maar één woord voor. Blijdschap, heel veel blijdschap, heel veel blijdschap en ja, onwennigheid, want ja, dat dringt niet meteen door. Eerst mochten de jury en de mensen thuis hun stem uitbrengen. Daarna maakten Hanne en Marten de definitieve keuze. Ik ben zo blij dat we eindelijk terug compleet zijn, dat we Julia hebben leren kennen en dat zij vanaf nu met ons gaat samenwerken. Ik heb er ongelooflijk veel zin in. Julia is 19 jaar en komt uit het Brabantse Bergen op Zoom. Ze zong al vaker mee in musicals en had dus al wat ervaring. Toch was de talentenjacht best spannend voor haar. Ze moest 2 keer bijna naar huis, maar beide keren werd ze gered door Hanne en Marten met een golden ticket. Ik had altijd wel heel veel vertrouwen dat Julia heel ver zou geraken doordat zij straalt. Dat is het zonnetje in huis. Een lekkere bluffert, heb ik natuurlijk al vaker gezegd, die bij iedereen een lach op zijn gezicht kan toveren. Julia is zo spontaan, is zo openhartig en ja, dat heb je ook nodig om die job aan te kunnen. In duizenden lichtjes schijnen. Hanne, Marten en Julia vormen nu samen de vierde K3. De eerste K3 bestond uit Karen, Christel en Kathleen. Na 10 jaar stopte Kathleen ermee en ze werd vervangen door de Nederlandse Josje. 5 jaar later werd een nieuwe K3 gezocht. Dat werden Hanne, Klaasje en Marten. En nu ziet K3 er dus zo uit. Marten kon zelf niet bij de finale zijn omdat ze positief was getest op corona. Maar via een groot scherm zong en danste ze toch mee. Ik denk dat we heel blij gaan zijn als we haar gewoon terug in het echt gaan zien. Dat we kunnen knuffelen en genieten van alle dingen die we nu samen gaan doen. En dat is al snel, want volgende week is hun eerste echte optreden in Antwerpen. Ik ben hier klaar voor en ik heb 2 fantastische meiden naast me die me hier zonder twijfel doorheen gaan slepen.